Het is hier betiert. De meeste mensen lezen nog op ingenieurs. De grootste zwemtalenten van Friesland haar kleermeisje voor de Maastraining. Het zijn zwemmers die toch wel heel veel ambitie hebben om op nationaal of zelfs internationaal niveau te gaan zwemmen. Die trainen hier met elkaar. Dit zijn de toekomstige Nederlandse, Europese en wereldkampioenen. Ja, dat hopen ze en dat hopen wij ook. Een van deze talenten is Silke Huisman. Ze is nog maar 16 hier, maar had al meerdere Nederlandse titels op haar namen. Silke had het net van een vreemde, want een paar baantjes verderop zwemt haar heid. Jan Waling Huisman. In zijn eigen tempo. Dat wel. Het is niet normaal hoe hard die gaan. Echt, het vliegt links en rechts voorbij. Ja, jeugd en talent, hè. En ze trainen veel, maar het gaat zo hard. Het gaat 2 keer zo hard als ik. Ja. Als zij jeugdig zijn en talentvol, wat ben jij dan? Ik ben oud en versleten. Jan Waling Huisman is in training voor de Alversterrentocht. In Else Frieske stad zwemt hij 2 kilometer met Maarten van der Weijden. Vlin hier had hij Maarten zwemmersjoen bestaren en dat maakte een soort indruk. Hij kwam daar in zijn eentje in het donker. Lange slagen, lange klappen. En ik denk, ja, die man heeft kanker gehad, die zwemt voor een goed doel. We hebben hem eigenlijk 3 dagen lang gevolgd. Het liet me niet meer los. Ik vind het wel stoer van hem en ik vind het ook goed dat hij het doet. Hij is huisarts, dus hij toont er wel mee aan dat hij echt om zijn patiënten geeft. Jan Waling is al 20 jaar huisdokter en had door zijn werk een soort te krijgen met de ziekte kanker. Zo begeleidt hij kankerpatiënten in de eindfase van haar leven. Dat is heel mooi werk, want je kan heel veel voor mensen betekenen. Maar het is ook heel verdrietig werk om afscheid te nemen. En ze moeten het leven loslaten en hun dierbaren. En dat heb ik helaas ook zelf meegemaakt. Dus dat is eigenlijk wel mijn raakvlak met dit onderwerp. Maarten van der Weijden zal bij zijn tocht aanmoedigen worden tot 10.000 supporters. Ook Silke zal bij de kant staan. Zij zal vooral juichen voor haar heid. Ook Maarten van der Weijden hoor, maar vooral mijn vader.